Vanuit de studio waar ik met zoveel plezier en liefde gewerkt heb aan de film Mensen van Morgen, is het mij een behoefte om bij de hervertoning een paar dingen te zeggen. Ik hoop dat de oprechtheid van de jonge mensen die u nu gaat zien u zal overtuigen dat menselijk contact belangrijk is. Wat zij vertellen is hun waarheid, zoals zij die zien en beleven. En niemand heeft ooit willen zeggen dat dat de enige waarheid is. Ze zijn jong, ambitieus en blut. En toch brengt het haar in Australië. Ik had toen 3 dames uit Friesland bij. Isa Veenstra, Aletta Top en Johanneke Dijkstra. Johanneke, hoe is het daar bij je? Want je zit nou echt down under, hè? Ja, zeker. Ja. Hoi. Hoi. We zitten nu in het Denemarken, in het zuidwesten van Australië. En nou, we gaan op dit moment een beetje bewolkt, maar hier hebben we hartstikke mooi weer. En het is echt Australië zoals u het voorstelt hier. Nou, we zitten hier nu een week ongeveer. We hebben een tent gehuurd en we zijn nu op pad. Camera hebben mij en de geluidsvrouw, ik film. En we hebben een documentaire ontmoet. Nu is de eerste productie voor ons correct opgerichte productiebureau Blauwhouse. En de documentaire die ze maakt heet #genieten. Het is een soort onderzoek naar de generatie van no. En ja, onderzoek je eigenlijk van oké, er is nou crisis. Maar wat zijn eigenlijk de positieve gevolgen van de crisis? Er zullen een hele soort mooie dingen ontstaan. En ja, ik denk dat het tot die crisis komt. En in de media is het altijd heel negatief. Die wil het ook een keer positief belichten. Hoe pak je hem dit aan eigenlijk? Nou, het is eigenlijk ontstaan vanuit de master die ik doe. Ik studeer in filosofie en film. En ik heb dan stukskreun. En dat gaat hier hoe dit onderwerp. En ik dacht van ja, we hier aan het praten van, nou wat matten we hier nou mij interessant, volgens mij matten we hier wat mij waan. En ik kwam op deze documentaire en het is eigenlijk een soort onderzoek alleen nog dan op film. En we konden nog echt meest kunnen interviewen van deze generatie zelf, ongeveer van 24 tot 34 jaar oud. Oké, dus correct afgestudeerd of whatever, kies geen baan vinden, wat doet ze nou? Nou, Isa die gaat bijvoorbeeld nou voor 8, 9 maanden op reis. Aletta die wil graag een huiskeertje en een vaste baan had te krijgen. En ik ben dus ja, heel erg op onderzoek. En ja, zou bij de biokamer komen, dus proberen we de documentaire experiment te gaan. Elk een eigen insteek. Maar alle 3 jong, ambitieus en blut. We steken al momenteel ideeel al jaar in deze documentaire. Dus ja, ik vind het heel belangrijk dat het verhaal verteld wordt. Je zit in Australië. Waar ga je hem voor Australië kiezen eigenlijk? Isa die gaat daarheen. Ik een hele soort mensen kon op reis van naar Australië daar of waar ik me heen. Wat doen ze daar eigenlijk? Waarom eerst op reis? Dat is 1 punt. Maar eigenlijk het grootste doel van deze reis is om die in Maori-stam in Nieuw-Zeeland te leven. En we hebben 3 weken gaan we daarheen. Zou je uitnodigen om daar te leven. En dat is een heel belangrijk deel van de documentaire. Je leest in een community. En het wordt door zelfvoorzienendheid, zelfregulerendheid, onafhankelijk van de overheid. En hoe doet ze dat eigenlijk en hoe komt het dat dat zo goed werken werkt? En dat heb ik de meisjes van mij permacultuur en ja, sustainability en direct. En binnen ook direct in een dwarfje, Denemarken, in het bijna van Australië. En daar ben ik echt heel erg met dat onderwerp bezig. Dus in Loon, Australië, Nieuw-Zeeland wordt het onderwerp heel erg leeg. Meisje trein onderwijs dus, op dit tijd in Australië. Die nog heel wat avonturen bij mijn meisje. Dan kom je hem weer rond. Ja. En dan wordt er een hele lange of een korte documentaire uiteindelijk van maken we. Ja, klopt. Ja. Ja, dat is een heel selectief in de beelden en de mensen die we interviewen. En meisje is eigenlijk 3 afleveringen en elk mijn eigen thema. Een soort van 3 luisteren. Wel maar 1 overkoepelend thema. Dat is dus onze generatie. Wanneer wordt u uitgestuurd? Komt hij op televisie of komt hij op YouTube te staan? Of weet je hem dat nog net? Ja, we maken uiteindelijk voor de televisie. Ik contact met de VPRO. En nou, dat is hartstikke mooi. Ze zijn enthousiast, dus we willen u zo helpen met de postproductie. En nou, dus we hebben nou mee onderhandelen.
Ben je hem nog echt te volgen op internet, Facebook of op andere manieren dat je hem bijvoorbeeld verslag doet? Word je hem daar nou onder dwaan binnen? Of maar we echt wachten tot je hem rond binnen? Nou, nee, dat zeker weten. We hebben nou direct een website, heel simpel, online zetten. Dat is www.blauwhoutproducties.nl. En daar is de trolling worden naar Facebook en Vimeo. En Facebook, daar staan al je verhaaltjes op, wat doggen wie en wie hebben we interviewd. En Vimeo, daar komen videoblogs op. En één keer in de maand komt er een blog vanuit Australië en Nieuw-Zeeland.